In het Noord-Hollandse Medemblik jiet Marit Bouwmeester deze week voor haar derde wereldtitel. In 2011 en 2014 was de Olympisch kampioen ek al wereldkampioen. Maar nu wil ze die titel ook in eigen land pakken. 100 boten lezen kleer voor alle deelnemers in de laser-radiaalklasse. En dan wil je zien dat het goed spul is of niet. Want iedereen krijgt zijn eigen boord. Dat bedoelt. Ja, ik denk, je hebt gewoon een eigen boord. Ja, nou, in principe kom je bij een evenement, krijgt iedereen naar je boord. Ja? Hetzelfde badge, dus hetzelfde lichting, zeg maar. Ja? Om zo vol mogelijk hetzelfde materiaal te broeken. Oké, dat is wel eerlijk. Dat is wel eerlijk. Ja. En dat is nou ik zo. Ja. Maar de boorden eigenlijk die we nu hebben, die binnen al week broekje voor. Ja? Dus er zijn sommigen die gaan wat scheren en sommigen net. En, Oh ja. want uiteindelijk dit moment om in ieder geval zo goed mogelijk voor jezelf te regelen. Van de morgen hebben we lotting gehad. Ja. En het is een beetje een bizarre situatie. Maar de helft van de boten binnen nieuwe boten en de helft van de boten binnen oude boten. Ja. Ja, en ik ben in de ongelukkige omstandigheid dat ik een oude boot ga lutsen. Dus deze zit voor mijn wetten. Dus sowieso dat ik net met deze wil zielen. Ja, Roelof die schuld, hè, die lotting, hè? Ja. Nee, we binnen een team. Dus we doen het samen. Ja, lekker. Ja. Sommige boten zijn gewoon lek. En deze boot die is gewoon per evenement gebruikt. Ik in Nieuwpoort en is gewoon zout wetten. Dus zodra het in boord lekt en zout wetten, dan zoekt het gewoon die hele boot vol. En dan, dus we zijn nou een beetje protest ontmoet dat we gewoon een betere boot willen. Maar iedereen had een beetje hetzelfde probleem. Dus dit is een beetje een bitchfight, maar ik ben de grootste bitch. Nee. Ik denk wel politiek, hé. Wat zou je dus? Wel politiek dat Sion. Mag ik gewoon even in de loopbaan steken van die man? Dat jij niet weg al. Ja, dat ik nog. Oh. Nou, dat met die soort mij, dan gooi ik het voor je. Oh nee, hij. Dat is hem maar die fiets. Ja, dit is. Ja. Die maar de lietsfiets. Dat is al de grote baas, al 30 jaar, dus hij is behoorlijk conservatief. Maar nevens Roelof komt het voor de start alle keer goed. Die boot die komt er, hoe dan ook. Bouwmeester had het na de spelen gewoon. Ze is blesseerd rekken aan haar reg. En dat wil ze krijgt maar haar broer als fulltime trainer onder slagzoer. Als het dreig maar haar hoorn dit seizoen, Roelof? Ja. Ja, hè? Ja. Oh, sorry, die kan wel wel uit. Fiets staat dreig? Nee. Nee, wist het is... Dit is voor mij natuurlijk ook het eerste seizoen. Ja. En dan hoop je dat je gewoon lekker aan de slag in. We hebben best een lange pauze gehad na de spelen. En een goede plan om het te beginnen, een kwart voorseizoen. Ja, en dat dan een beetje in wetten valt, dat maakt het net makkelijker. Ja, het is voor het eerst eigenlijk dat ik een blessure hier. Dus ik moest ook wel leren mee omgaan. Dus we begon met een pijntje. Ik dacht, ja, iedereen had wel pijn. Je hebt gewoon bij topsport. Dus soms dan herken je net helemaal goed wat blessurepijn is of gewone pijn. Ja, blijkbaar op een game zit ik me weer vast. En we kwamen in het hier en ja, dan had ik gewoon 2 weken mee je eigen sokken en schoenen net kunnen krijgen. En, ja, dan zit je soms wel een beetje mooie ziel onder je arm. Maar ik moet steeds de motivatie zo hoog als je lichaam het weer doet. En je waardeert gewoon je lichaam nog meer. En nou, ja, ik moet eigenlijk een beetje accepteren dat ik een bejaarde ben in de topsport en wat beter op mijn lichaam mag passen. Wist wel. Vroeger wie het gewoon zei, mijn lichaam moet gewoon luisteren en wat ik zei. En nu is het van ja, ik moet snel even naar mijn lichaam luisteren, want je had er al 12 jaar topsport op zitten, zeg maar. Maar de regen liep het intussen oplost. Almatse zat ze zelfs wel voorzichtig wezen als bejaarde sporter. Man die dan begint het WK en stil ze gewoon meedoen om de titel. Ik denk echt zeker wel dat ik gewoon redelijk niveau in de dag kan lezen. Ik ga gewoon 0 tegen mijn grootste tegenstanders ziel. Maar ik denk als ik het niveau wat ik in de trainingen onder de dag lees, dat is als kind. Maar ik denk dat vooral is elke dag gewoon mijn best van. Ja, ik weet eigenlijk nooit wat ik zei om politiek correct te blijven. Maar er is altijd maar één wet om draait en dat is mezelf. En ik ging gewoon heel goed voor zwaar in deze weken.